Net mij het badlekken, maar mij de verrekijker en telescoop naar het strand. Dit is Johan Krol, bioloog en vogelexpert op het Ameland. Het leuke is dat je dit soort plekken in Nederland niet veel hebt. En het leuke is ook dat het iedere keer anders is. Ieder jaar is anders, het gebied is anders. Het strand is hier nu 1,5 kilometer breed. En 10 jaar geleden was hier nog zee. En er ligt nu 300 hectare nieuw gebied, nieuw Ameland, nieuw Nederland. Tijdens een excursie over het strand bij Ballum is Johan op bezoek naar strandbroeders. Maar wat binnen dat eens? In mijn ogen alle vogels die op een strand eieren leggen en gaan broeden. Maar specifiek voor zo'n gebied als dit gaat het om bontbekplevier, strandplevier en dwergsten. Dat heeft met Natura 2000 te maken. Nou, we zullen eens even kijken, hier langs de rand, wat we tegenkomen. Nou, ik zie iets van een 100 visdieven, kokmeeuw. De favoriet van Johan, zonder twijfel de strandplevier. Het is ongelooflijk wat hij dan te verduren krijgt als hij op het strand zit te broeden en het stuift een beetje en er gaat een beetje regen en dat zand plakt op je veren. Dan worden het complete zandpoppen en die zitten daar met de ogen dicht en die moeten 26 dagen zitten om een ei uit te broeden. Nou, daar heb ik heel veel respect voor. Ik ga het niet doen. Het breedseizoen is nowhere voorbij. De nesten waren goed beschermen en gewoon stukje strand wie in de oor zet. Toch skiët dit hier net zo goed met de strandbroeders op het Ameland. Heel veel stuifzand, dus er waren wel broedparen, maar ze hebben weinig of nauwelijks jongen grootgebracht dit jaar. Het heeft met voedsel te maken. Misschien was het te droog of te weinig voedsel. Dat kan. En dat is krek hoe het Krol de video ek begon, elk jaar weer oors. En dat maakt het strand bij Ballum voor Johan nou juist zo bijzonder. Heel veel stranden, daar gaat het om recreatie of om strandpaviljoens. Maar er zijn ook stukken strand waar je hele andere dingen kunt zien en beleven. En daar is dit er één van en dat vind ik wel heel mooi.